Goedenavond, tweede paasdag, maandag 10 april. En u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Zonder politie kan je gewoon niet vertrekken. Dus ja, dat is gewoon heel belangrijk voor het wielrennen. Deze beelden zijn vertrouwd, maar dat kan in de toekomst wel eens anders worden. Want voor wielerorganisaties is het steeds lastiger om politie-inzet te krijgen voor de beveiliging van de wedstrijden. De Koninklijke Nederlandse Wielrenunie KNWU heeft de noodklok al geluid. En ook in Zeeland maken de organisaties zich zorgen omdat er in de toekomst misschien minder politie beschikbaar is. Als de wetgeving niet wordt aangepast, dan wordt het echt een probleem, denk ik. Wij hadden vroeger 4 motorrijders en 20, 25 burgermotors. En dat werkte perfect. En wat je nou eigenlijk ziet is gewoon dat wordt een beetje weggeschoven. En nou ben je afhankelijk van de politie, maar aan die eigenlijk niet meer willen komen omdat er te weinig zijn, ja, dan heb je wel een dik probleem. Want juist die kleinere koersen zijn belangrijk voor de talenten van de toekomst. Die renners die moeten gewoon een podium hebben. Net als de Braak maar niet meer verreden kan worden op dit parcours, ja, dan gaan ze nooit over kasseien leren rijden. Dus dan heb je ook geen weg naar Parijs-Roubaix waar aan de pros kunnen schitteren. Maakt u zich zorgen? Aan de ene kant ja, dikke zorgen omdat je afhankelijk bent van de politie. En de gemeentes en de provincie zijn ook afhankelijk van de politiebegeleiding. Dus dat vermindert of ze komen niet meer, ja, dan gaan er heel veel wedstrijden verdwijnen, denk ik. De KNWU heeft een brandbrief aan de Tweede Kamer gestuurd. Voor dit seizoen lijkt alles opgelost, maar een structurele oplossing voor de langere termijn is er nog niet. Of de paashaas ook meedeed was de grote vraag. Maar de eerste autopuzzelrit van het seizoen van motor- en autoclub De Zeeuwen reed door de dorpen van Zuid-Beverland. En daar waren heel wat deelnemers op afgekomen. We doen ons best in ieder geval, dus ja, ik hoop dat het lukken wil. Komen jullie er een beetje uit? No, nog niet. Ja, jawel. We zijn net begonnen. Zijn jullie al verkeerd gereden? Eén keer hebben we al dachten wij slimmer te zijn dan de uitzetten, maar dat bleek niet het geval. Dus de eerste paar kilometers voor de Katsen achterstaat, die zijn al gereden, klopt. Wat zijn jullie allemaal tegengekomen? Eigenlijk nog niet zoveel, 1 borretje nog maar. Dus het is best wel ingewikkeld voor ons. En al die drukte zorgde ook voor files in Nisse. Ik heb nog nooit een verkeersopstopping in Nisse meegemaakt. Dat was voor het eerst. Aan de hand van aanwijzingen rijden de deelnemers door de dorpen heen. En op verschillende punten moeten de puzzelaars opdrachten doen om zo weer verder te kunnen rijden. Waar zijn jullie naar op zoek? Naar een 19e eeuws huis. Kunnen jullie het vinden? We hebben een 20e eeuws huis gezien. Dus we rijden maar rechtdoor. Hè. Maar we zijn een beetje fanatiek, dus we gaan wel verder. Nog een paar laatste voorbereidingen en dan gaat op Koningsdag het dorpszwembad Haastingen in Sint Maartensdijk weer open. Het zwembad is bijna 2 jaar dicht geweest voor renovatie. De jongeren uit het dorp zijn blij dat de heropening dichterbij komt. Geweldig, kunnen we weer lekker zwemmen en ruzie maken. Ja, ruzie maken? Ja, met vrienden een beetje, met mattenklieren en zo, dat is wel het leukste eraan. Ga je vaak naar het zwembad hier? Ja, elke dag. In de zomer? Ja, als het open is. De renovatie van het complex ging niet zonder slag of stoot. In plaats van 2,5 miljoen euro werd de bouw ruim 1 miljoen euro duurder. Het heeft wat voeten in aarde gehad. Lang over gepraat, ook vanwege stijging van de bouwkosten. Maar eindelijk. De finishing touch moest nog gebeuren. Wat speeltoestellen, de grasmat die moet er nog ingelegd worden. Maar alles ziet er naar uit dat op Koningsdag het zwembad eindelijk open kan. Het zwembad is belangrijk voor het dorp. Dat blijkt ook wel, want de dorpsgemeenschap en ook de ondernemersvereniging hebben meegewerkt om te zorgen dat de kosten zo laag mogelijk blijven. En ook bij NL Doet hebben diverse inwoners van Sint Maartensdijk en Scherpenissen meegeholpen om te zorgen dat het op tijd klaar is en dat de kosten beheersbaar blijven binnen het budget wat we hadden. Met zonnepanelen en warmtepompen wil de gemeente de exploitatiekosten van het zwembad binnen de perken gaan houden. Leen Rijstenbil uit Oud-Vossemeer is al ruim 60 jaar kapper. En nog steeds knipt en scheert hij met veel passie en enthousiasme. Ik voel mezelf echt een haarkunstenaar, zeg ik altijd. Ik maak van niets van een brok, een hoofd wat helemaal ongevormd is, wat niets is, maak ik weer een model in. Ik ben trots op mijn werk. Daarnaast geniet hij ook van de diversiteit in zijn werk. Het is eigenlijk het mooiste beroep dat er is, zeg ik. Je bent als man heel dag met mensen bezig. Heel afwisselend. Ik heb iedere half uur of kwartier heb ik een ander persoon in de stoel zitten. Iedereen heeft zo zijn eigen verhaal. En juist dat persoonlijke contact met zijn klanten is voor Leen erg belangrijk. Ik ben een mensenmens.
Dus ik ga heel graag met mensen om. Dus ik heb gevoel bij mensen. Dus dat is mijn kracht. En die energie zorgt er ook voor dat hij niet met pensioen wil. Ik wilde nog niet achter de geraniums zitten, daar was ik nog veel te goed voor. Ik voelde mezelf... Ik was wel 65, maar ik was in mijn doen en later was ik maar 55. En nu ben ik dan 74 en ik ben nog maar 65, zou ik maar zeggen. Dus ik voel mezelf nog niet oud. En dat is ook de reden dat Leen nog niet denkt aan stoppen. Totdat ik 's morgens wakker word en ik denk van, gadverdamme, ik ga werken. Dan stop ik ermee. Keurig, Leen. Vandaag was het een bewolkte dag en in de middag trok er een regenzone over onze provincie. Dit resulteerde in een natte tweede paasdag. Maar met temperaturen rond de 14 graden was het niet fris. Deze regenzone die trekt naar het oosten weg en aan het begin van de avond zullen we in het westen de eerste opklaringen zien. Vanavond is er dan alsnog wel kans op een regenbui, maar het zal overwegend droog zijn. De temperatuur die zakt vannacht terug naar 7 tot 8 graden. Dan morgen. Het is een vrij zonnige dag met lokaal kans op een pittige regenbui. Zelfs een kans op een klapje onweer bij deze buien. Tegen de avond neemt de bewolking vanuit het westen weer toe op nadering van een volgend frontaal systeem die ons in de nacht naar woensdag zal passeren. De wind die trekt hierbij ook aan, naar matig tot krachtig en aan de kust kan er tijdelijk een 7 Beaufort voorkomen. De rest van de woensdag verloopt wisselvallig. Een mix van zon en wolken en af en toe een pittige bui. En dit is ook het recept voor donderdag. Veel wind, zonnige periode en af en toe een stevige bui. Vanaf vrijdag neemt de wind iets af, maar qua weer zit er vrij weinig verandering in. Ook blijven de temperaturen tijdens de vooruitzichten aan de lage kant. Rond de 10 tot 11 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.